China houdt meer dan 1 miljoen Oeigoeren vast in strafkampen. Dat stelde de VN afgelopen week. Ze eisen uitleg van China over deze praktijken. Bij mij aan tafel is China-kenner Jan van der Putten. Goedenavond, Jan. Goedenavond, Mieke. Ja, er was afgelopen week veel te doen over die kampen. China spreekt die berichten tegen. Hoe zit het? Zijn ze er? Zonder enige twijfel. Hè. Daarvoor zijn niet alleen de aanwijzingen, maar ook de bewijzen te sterk. Van luchtfoto's tot getuigenissen van mensen die erin gezeten hebben. Het is niet mis. Je kan rustig spreken van eigenlijk de grootste en de felste repressiecampagne sinds de culturele revolutie van Mao Zedong. Dus dat is al meer dan 50 jaar geleden. En op welke grond worden deze mensen dan vastgehouden? Op grond van het feit dat ze beschuldigd of verdacht worden eigenlijk van extremisme en van separatisme. Dus dat ze de provincie Xinjiang, dat is 2 keer Duitsland zo ongeveer in het westen van China, dat ze die los willen maken van China. Nou is dat op zichzelf, dat streven niet zo raar, want Xinjiang is 2 keer inderdaad onafhankelijk geweest. En het is met veel geweld destijds door China ingelijfd. Maar de Chinezen gaan in Xinjiang zo ongeveer op dezelfde manier te werk als ze in Tibet doen en hebben gedaan. Namelijk de cultuur van de mensen aanvallen. Die cultuur zit voornamelijk vast op de godsdienst. In Tibet is dat het Tibetaanse boeddhisme en in Xinjiang is dat de islam. En de islam wordt, althans die versie van de islam van de Oeigoeren, wordt ongeveer gelijkgesteld met extremisme en separatisme. Dus dat moet worden uitgeroeid. Hè, want die provincie Xinjiang is veel te belangrijk voor China. Het ligt heel erg strategisch in Midden-Azië. Die nieuwe zijderoutes gaan er doorheen. Olie en gas komt er vandaan. Nou ja. Maar het zijn dus wel Chinezen. Ja, maar in China wonen 56 bevolkingsgroepen. Ja. En in de provincie Xinjiang, ik geloof een stuk of 10. En de grootste bevolkingsgroep zijn nog altijd de Oeigoeren. Ja. En dat zijn moslims dus. Er worden verschillende termen gebruikt. Strafkampen, antiradicaliseringskampen, heropvoedingskampen. Hoe zou jij die kampen noemen? Ja, concentratiekampen om te proberen de mensen te hersenspoelen. Misschien hersenspoelkampen. Als je hoort wat voor praktijken daar worden toegepast, dan is dat niet mis. En de mensen worden gedwongen om partijslogans, om die op te dreunen. Moeten partijliederen ook zingen. En de lof van Xi Jinping, de grote leider, moeten ze ook zingen, anders dan krijgen ze geen eten. Tenminste, dat hebben verschillende mensen die daar gezeten hebben dat onthuld. Ze worden vaak gedwongen om hun geloof af te zweren, om zichzelf en hun familie door het slijk te halen. En ook vaak gedwongen om varkensvlees te eten en alcohol te drinken. Nou ja, al dit soort dingen die rustig eigenlijk met een vorm van culturele genocide kunt gelijkstellen. Laat China wel eens mensen van buiten toe in zo'n kamp? Nee, nooit. Kijk, ik ben zelf 1 keer in niet zo'n kamp, maar laten we zeggen een strafkamp geweest. Helemaal georganiseerd, anders kom je niet in. Maar dat was voor drugsverslaafden. Nou, geheel militaristisch gedoe was dat. De mensen werden aan het werk gezet. Ja, een soort slavenarbeid of zo. Van spulletjes, goedkope spulletjes die ze moesten maken, die dan voor de export bedoeld zijn. En het kamplied, dat was de ode aan de vreugde van Beethoven. Maar er zijn verschillende vormen van strafkampen in het verleden en ook nog in het heden. Daar kom je als buitenstaander nooit in, tenzij op een geheel georganiseerde tour. En dan komt het wel eens voor dat je mag spreken met mensen die daar zitten. En die zeggen, ik wil hier nooit weg, want het is zo heerlijk en ik word zo goed verzorgd en ik ben de partij zo dankbaar. Nou ja. Dus er zitten behalve die 1 miljoen Oeigoeren nog veel meer mensen in kampen? Er zijn verschillende vormen van kampen. Kijk, de meest bekende vorm, dat waren de Laogai. En dat is de Chinese versie van de Gulag van de Sovjet-Unie. Heropvoedingskampen werden die later genoemd. Maar die zijn officieel althans zijn die afgeschaft in 2014. Er waren ook kampen voor illegale migranten, voor mensen die met de verkeerde papieren of zonder papieren in steden woonden waar ze eigenlijk niet mochten zitten. En die werden ook teruggestuurd of gestuurd naar kampen. Die zijn ook opgeheven.
was een enorm schandaal op een gegeven moment. Maar in plaats daarvan zijn ander soort kampen gekomen. Er zijn kampen waar bijvoorbeeld prostituees worden ondergebracht. Kleine criminelen, winkeldieven en zo. Kortom, eigenlijk iedereen die de regering niet zint, waar de rechter nooit bij te pas komt. Want dit hele systeem gaat buiten de gewone justitie om. Wordt beslist door de partij of door een politiefunctionaris die natuurlijk tegelijkertijd ook lid van de partij is. Daarnaast zijn er zogeheten zwarte gevangenissen, totaal illegaal. En die zijn meer voor politieke tegenstanders bedoeld. Daarin mensen die ze worden opgepakt en daarin ondergebracht. Dat zijn vaak hotels of onbepaalbare gebouwen waarvan je aan de buitenkant niet kan zien wat het is. En die mensen worden daarin ondergebracht, verhoord, gemarteld vaak. Tot ze bekennen, komen ze misschien op de televisie en dan zeggen ze hoe zwaar ze gezondigd hebben door gedachten, woorden en werken. En zo weten we dus van het bestaan van dat soort zwarte gevangenissen. Ja. De VN die komen hier nu mee, die zeggen dat ze bestaan. Ze zijn niet de eerste die dat beweren, toch? Nou, of wel? De eerste eigenlijk waar zulke bewijzen voor geleverd zijn dat ze niet meer tegen te spreken zijn. Want in het begin, een paar maanden geleden, toen heeft de partij nog gezegd, ja zeg, kom, dat is allemaal onzin. Of we zijn daarvan niet op de hoogte. De reactie nu, die is heel tekenend. In het begin zeiden ze, dat is alleen maar is dat een valse beschuldiging van anti-Chinese krachten. Maar indirect hebben ze het toch toegegeven, zowel door wat sommige partijmensen hebben gezegd als in hoofdartikelen van partijkranten. En dus eigenlijk is het hele systeem gerechtvaardigd. Ze hebben gezegd, vrede en stabiliteit, dat is in Xinjiang het hoogste mensenrecht. Dus niet het recht op vrijheid, vrije meningsuiting, recht op godsdienst. Nee, vrede en stabiliteit. En daarvoor die fase, die noodzakelijke fase moeten we nu door. Kijk wat jullie in Europa hebben gedaan. Willen jullie eigen systeem om mensen te deradicaliseren? Is dat gelukt? Dat is een mislukking geworden. Wij pakken het gewoon iets strenger aan. En als we het niet zouden hebben gedaan, dan zou Xinjiang op het ogenblik het Syrië of het Libië van China zijn geweest. Dat zeggen ze? Ja. Oh. Dus eigenlijk geven ze toe. En ze hebben ook wel gezegd, of één functionaris, dat er zijn inderdaad wel een paar centra. En dat zijn dan trainingscentra voor beroepsonderwijs, zoals hij dat genoemd heeft. En het zijn voor kleine criminelen om ze weer tot de maatschappij terug te brengen. Ja. En daar staat er weer tegenover iemand die een andere partijbaas, die zei dat die mensen in de kampen, dus ineens zijn er dus wel kampen, die zijn besmet door een ideologische ziekte die zich ieder moment kan manifesteren. En de kampen, zegt hij, dat zijn ziekenhuizen waarin de patiënten geestelijk weer gezond moeten worden gemaakt. Doet een beetje denken aan de psychiatrische inrichtingen die ook als clandestine gevangenissen worden gebruikt trouwens. Ja. Kan je het vergelijken met Noord-Koreaanse strafkampen? Nou, ook daar kom je natuurlijk nooit. Achter, nee. Maar qua omvang zou ik zeggen, ja, in Noord-Korea zit een groter gedeelte van de bevolking vast dan in Xinjiang. Maar aan de andere kant, 21% van de bevolking van Xinjiang, van alle arrestaties in China van het afgelopen jaar is 21% heeft plaatsgevonden in Xinjiang. Terwijl er maar 1,5% van de bevolking woont. Ja. Gaat dit nu iets opleveren, het feit dat de Verenigde Naties dit hebben aangekaart? Ja, het is een kwestie van politieke durf. En van wie moeten we het hebben? Mensenrechten die zijn op het ogenblik niet erg in trek in de internationale politiek. Als het om China gaat. Want China is de op één na grootste economie van de wereld. En zeker nu Trump zich zo idioot gedraagt, dat er een grote handelsoorlog tussen China en de Verenigde Staten aan de gang is, die overigens misschien wel kan ontaarden in iets veel ergers. Moeten we maar liever niet al te kritisch zijn op China. Niet te kritisch zijn op China. Dus, maar ja, mevrouw Merkel heeft wel een paar dingen gedaan. En het kan wel via een hele geduldige diplomatie. En dit geeft China natuurlijk een ontzettend slechte internationale naam. Maar ja, dat zal op het ogenblik de heer Xi Jinping worsten wezen. Dankjewel. Jan van